Afgelopen weekend vonden de eventingwedstrijden plaats van SGW IJsselstein. Tijdens eventing wagen ruiters en Amazones zich aan meerdere disciplines uit de paardensport. In principe gaat de ruiter 's ochtends vaak van start met de dressuur. Als hij die proef gereden heeft, dan begaat hij zich daarna in het springparcours, wat we hier achter ons zien, gaat hij een rondje springen. Gaat dat allemaal goed, dan mag hij zich naar de cross begeven en dan rijdt hij een rondje in het crossparcours. Ja, het cross is natuurlijk het spectaculairste, denk ik. Hè? Wat maakt dat zo bijzonder? Nou, het geeft de ruiters heel veel adrenaline. Het geeft echt een kick. En het is, ik vind het zo hier in IJsselstein door het bos altijd heel leuk. Want je hebt ook wedstrijden met open velden, dan kun je mooi wat zien. Maar in de cross vind ik het voor de ruiter zelf toch door het bos heen wat echter. En het is natuurlijk ook heel spectaculair om allemaal te kijken als het allemaal goed gaat. Een van de deelnemers was Koen Philipsen uit Meerlo. Hij keek onder meer terug op een goede cross. Het ging heel goed, aan de snelle kant, maar ik ben tevreden, heel erg tevreden. Ja, foutloos? Foutloos, ja. Ja, en als je voor de cross, ik denk het spannendste onderdeel natuurlijk van eventing, ja, hoe sta je dan voor de start? Eigenlijk is het heel normaal voor mij, maar wel spanning. Denken van waar ga ik het lastig hebben, waar gaat het goed komen. En daar een beetje rekening mee houden. Zo'n cross, hoe train je die? Ligt er al het parcours klaar voor je? Of, Thuis hebben we een paar boomstammen en een paar speciale hindernissen. Maar voor de rest gaan we zo af en toe een keer, ook bij deze vooral, omdat ik hier dichtbij woon, gaan we een paar maanden van tevoren hier ook oefenen. Dan staat er nog niet een heel spektakel zoals nu. Maar dan staan de basishindernissen er wel, dat ik een goed gevoel kan krijgen van dat staat me te wachten. Het was voor SGW IJsselstein een flinke uitdaging om het evenement te organiseren. Eigenlijk begin van het jaar, toen het duidelijk werd dat corona er was, hebben we al goed om tafel gezeten of we door zouden gaan met de voorbereidingen en wat dat allemaal voor ons zou betekenen. Uiteindelijk hebben we besloten door te gaan om te kijken hoe het zich verder zou ontwikkelen. Nu werd er natuurlijk vlak voordat wij echt zouden beginnen met de opbouw van het terrein, werden de maatregelen nog een keer aangescherpt. En toen hebben we nog even goed om tafel gezeten met z'n allen. Uiteindelijk hebben we ook goedkeuring van de gemeente gehad. En hebben we besloten om het evenement door te laten gaan, om de ruiters toch dit jaar een keer de mogelijkheid te geven om een mooie wedstrijd te kunnen rijden. En we hebben het idee dat we voldoende maatregelen en alles getroffen hebben om er een veilige wedstrijd van te maken voor iedereen. Ja, ik zie mondkapjes bij de organisatie en looproutes. Wat dat betreft hebben jullie er alles aan gedaan? Ja, eenrichtingsverkeer in de tent, desinfectiepunten inderdaad. En we roepen regelmatig om dat er afstand gehouden moet worden. En zo zijn er nog meer maatregelen getroffen op verschillende punten om gewoon te zorgen dat we het veilig kunnen organiseren. Koen was met recht tevreden over zijn prestaties. Want samen met zijn paard Sampdoria werd hij Limburgs kampioen in zijn klasse. Ik ben altijd trots. Ik ben altijd trots op mijn beestje. Ja.